van deze kleren. Ik zie er cool uit. David, kijk eens naar de potten. Ze zijn veranderd. En niet op een goede manier. Vertel mij wat. Ik denk dat je een makeover nodig hebt. Denk jij wat ik denk? We moeten aan de slag. Dus waar moeten we beginnen? Ik weet het niet zeker. Ik weet wat, laten we die glimlach verbeteren. En ja, adem verfrissen, want... Hé, wat was dat? Doe maar wijd open. Hé, wat gebeurt er? Hé, geef de frisdrank de schuld, niet mij. Ah, dat brandt! Stop! Ik meen het, genoeg. Ik denk dat je dit meer nodig hebt dan mijn pop. Muntsmaak. Dat voelt goed. Wanneer heb je voor het laatst je tanden gepoetst? Hatsjoe! Waar? Ah, dat had ik nodig. Oeps, sorry. OMG, jongens. Waar waren we gebleven? Laten we die tanden poetsen. Wacht! Ik heb een idee. Ik knijp de tandpasta in een kom. Dan voeg ik glitter toe. Nu ga ik het roeren. Ik wil dat alles goed mengt, net als dit. Nu kan ik het gebruiken als gezichtscrub. Je huid zal hiernaar stralen. Voelt het goed? Nu veeg ik het weg. Wow, wat een transformatie. Je ziet er geweldig uit. Ik moet het op mijn huid proberen. Laten we dit van je afhalen. Ik kan niet geloven dat dat uit mijn neus kwam. Het trekt zelfs je baard eraf. Wacht, ik kan het als was gebruiken. We moeten gewoon wachten. Dat zal lang genoeg moeten zijn. Wow, je bent helemaal glad geschoren. We kunnen het gebruiken om het vuil te verwijderen. Maar het is nu best vies. Meen je dat? Waarom zou je dat doen? Nee, het is grappig. Kijk eens naar die kaaklijn. We lijken net broers. Ik kan niet geloven dat ik dit aan... Kijk jou nou eens. Je bent helemaal vies. We moeten je schoonmaken. Blijf stilzitten. Huh? Oh, het lekt. Nou, ik kan toch een douche gebruiken. Dat voelt zo goed. Maak je geen zorgen, ik ben je niet vergeten. Ik moet gewoon een paar druppels opvangen. Dat ziet er goed uit. Hiermee haal ik dat vuil eraf. Nu ben je zo goed als nieuw. Soms moeten we allemaal even in de watten gelegd worden. Ga maar lekker zitten. Wat een klein tandenborsteltje. Rustig aan, mond open. Nu heb je een Hollywood glimlach. Ik zal een zonnebril nodig hebben om naar jou te kijken. De tanden glimmen helemaal. Nu is het mijn beurt. Oeh, dat is zo fijn. Wat een leven is dit. Geniet jij er ook van? Dus wat gaan we doen, Pop? Volgens mij moeten we je haar opfrissen. Het is een beetje saai. Maak je geen zorgen, ik weet precies wat we moeten doen. Ik ben een expert in haarstyling. Dat was jouw schuld. Laten we het nog een keer proberen. Je ziet eruit alsof je door de bosjes heen bent gesleurd. Dit is zo irritant. Ahem. Fijn om je te zien, schat. Laat mij maar. Wow, het is voor mijn pop. Oh, oké. Dan heb ik wat speciale tools nodig. Waar zijn ze? Aha, dit heb ik nodig. Dit kan moeilijk worden. Niet bewegen. Eerst heb ik een kom nodig. Dan voeg ik wat water aan toe. En nu een klein beetje kleurstof. Ik vermeng het goed. Dit ziet er goed uit. Waar is mijn cliënt nu? Ik dompel het haar van de pop onder in het water. Is de temperatuur goed? Wat zeg ik nou? Je bent een pop. Ik laat het water intrekken en dan knijp ik het haar uit om het overtollige water eruit te halen. Nu moeten we je haar drogen. Wauw, deze kleur past echt goed bij je. Wat mooi. Ben je al klaar? Wow, wat zie je er anders uit? Ja, ik wacht nog op mijn betaling. Oh ja, natuurlijk. Accepteer je snoep? Dit is precies waarom ik niet met kinderen werk. Dat voelde geweldig. Ik voel me een heel nieuw persoon. Wow, kijk dat haar eens. Wil jij ook een nieuwe look? Wanneer heb je voor het laatst shampoo gebruikt? Wat zal ik doen? Wacht even. Misschien kan ik dit wel gebruiken. Het is het proberen waard. Ik leg mijn pop op tafel. Dan geef ik haar een knipbeurt. Wauw, je ziet er goed uit met kort haar. De kale look past niet bij je. Ik naai het draad door het hoofd van de pop. En dan kan ik verschillende kleuren gebruiken. Dit geeft een opvallende look. En nu knip ik het overtollige draad eraf en maak ik je hoofd weer vast aan je lichaam. Wauw, had ik maar zulk haar. Je ziet er geweldig uit. Wat ben ik jaloers. En Eva ook. Wel rusten. Ik kan niet slapen met dit ding nog aan. Oeps. Ik ben zo onhandig. Wat zou hier nog meer liggen? Oeh, kijk nou. Dit was ik helemaal vergeten. Wat is dit? Barbie? Jou heb ik in jaren niet gezien. Geen zorgen, laten we knuffelen. Dit is zo fijn. Barbie? Ah! Ik voel me zo lelijk. Ik ben vast aan het dromen. Ik hoop het. Huh? Dat voelde zo echt. Maar die enge Barbie had wel een punt. Ik zal je opknappen, maak je geen zorgen. Tijd voor een makeover. Je kunt wel wat help gebruiken. Als eerste je outfit. Je houdt wel van rood, toch? Beweeg de pen gewoon heen en weer. Dat is ongeveer de juiste lengte. Zo schattig. Voel je al beter? En je hoeft helemaal niet eens te gaan shoppen. Dromeland wacht op ons. Ah, dat is fijn. Slaap lekker, meid. Een nieuwe jurk. Dankjewel. Tijd voor wat plezier. Ik denk dat jij een nieuwe look nodig hebt, Sophia. Maak je niet zorgen. Ik weet wat ik doe. Je gaat het geweldig vinden. Je ziet er geweldig uit. Hé, hey, Sophia, word wakker. Huh? Wat is er? Ah, mijn haar! Wat heb je gedaan? Vind je het niet leuk? Wat is er hier aan de hand? Oh, kijk wat ze gedaan heeft. Geen zorgen, het groeit wel weer terug. Luister, Cheryl, dat mag je niet doen. Het is niet lief. Je zus is helemaal van slag. Oh, ik weet het. Ik weet precies wat je nodig hebt. Hier mag je mee spelen. Oeh, bedankt. Graag gedaan, lieverd. Ik ga hiermee spelen. En ik ga een dutje doen. Wauw, dit is zo leuk. Ik zal dit mannetje eraf halen. En dan doe ik de klei hierin. Ik denk dat ik klaar ben. En nu druk ik op de hendel. Wauw, zijn haar groeit. Dit is geweldig. Hij ziet er grappig uit. Wauw, geweldig. En nu krijg je een nieuw kapsel. Dat ziet er goed uit. Dit stukje moeten we ook knippen. Misschien moeten we het scheerapparaat gebruiken. Dit is beter. Ja, jij bent kaal. Dit brengt me op een idee. Ik heb een echte schaar nodig. Niet bewegen, oma. Nee! Wow, een schoonheidsverkiezing? Yep, ik doe mee. Ugh. Ik wil geen enkel haartje op dit gezicht over hebben. Oorwas weg deze. Wow, jeetje, ik word misselijk. Nu zul je zeker winnen, natuurlijk. Oh, ik heb ook wat schoonheidshacks hoor. En ze kosten me geen cent. Zie je hoe vindingrijk ik ben? Deze banaan is meer dan alleen mijn ontbijt. Zorg ervoor dat je het ietsje uitveegt. Ziet het er niet mooi uit? En nu wat kleur. Een mooie paarse tint. Dit ziet er best goed uit. Ik ben klaar voor mijn fotoshoot. Ha! Tijd om mijn haar in te vlechten. Ik hoef maar een klein deel hierin te stoppen en het vastmaken aan deze haakjes. Nu goed vasthouden, haartjes. Jullie gaan op reis. Tweede stuk, klaar. En het derde ook. Wow, kijk dit ding eens gaan. Waarom zou ik ooit iets met mijn handen doen? Dit ding doet al het harde werk voor me. En geen knoop te vinden. Bijna klaar. Ik moet deze jongens alleen nog maar vastbinden. Jij gaat nergens heen, hoor je me? Zo, mijn haar ziet er prachtig uit. En deze hoofdband is de perfecte toevoeging aan de look. Ik heb zoveel talent. Ach, ik moest echt naar de wc. Ik voel me echt een nieuwe vrouw. Oké, waar was ik nou? Wow! Waar heeft Naomi al die vlechten gekregen? Ik wou dat ik dat ook had. Dit is toch niet mijn gezicht, toch? Mijn haar is zo stom. Ugh. Oeh. Mijn wc-papier. Hier kan ik wel wat mee. Ik hoef het alleen maar in een dunne strook te vouwen. Ik ben er bijna. En nu dat dat gedaan is, vouw ik het nog een keer op. Precies zo. Nu het lastige deel. Zo. Tijd om te krullen. Begin aan de onderkant en rol het naar boven toe. Ga zo door. En bind het aan de bovenkant vast. Zorg ervoor dat het mooi strak zit. Volgens mij zit ze allemaal bevestigd. Hoe lang gaat dit nog duren? Ugh, ik verveel me zo. Ik moet iets doen. Yes, ze zijn klaar. Oeh, een krul. Nog maar een paar lokken te gaan. En... wauw, kijk al deze prachtige krullen. Het is net of ik uit de salon ben gestapt. Wacht eens even, was dit al gebruikt? Volgens mij zal niemand het merken. Deze chocoladespread is heerlijk. Proef eens. Oh nee, ik heb op je gemorst. Ach, het spijt me. Laten we je omkleden. Gelukkig heb ik een koffer vol mooie outfits. Ik ben voorbereid op alle situaties. Wat vind je ervan? Leuk toch? Kom op, trek maar aan. Je zult er dol op zijn. Wow, wat zie je er goed uit. Je ziet er ook goed uit in elke outfit. Maar je bent zo chic. Jij hoort thuis wat catwalk. Wauw, ik ben helemaal sprakeloos. En de kat is een accessoire. Mooie toevoeging. Wat denk je van wat nonchalanters? Dit is perfect om in rond te lopen. Glamoureus, maar voor elke dag. Ga je uit met de meiden? Deze outfit zegt dat je klaar bent voor lol. Je zult het feestje helemaal tot leven brengen. Je ziet er geweldig uit, meid. Wauw, kijk al die kleren. Veel beter dan mijn garderobe. We kunnen maar beter wat nieuwe jurken voor je halen. Tijd om te winkelen. Bedek je eens. Oeps, sorry. Ik weet niet waar ik moet kijken. Relax, ze is toch al bedekt? Hé, Eva. Pst. Mag ik dat van je lenen? De sok, hij ligt daar achter je. Ik heb net mijn nagels gelakt. Alsjeblieft, ik heb hem echt nodig. Ugh, prima. Neem maar. Wat vies. Bedankt, dit werkt echt. Eerst moet ik het teengedeelte van de sok knippen. Precies zo. Nu knip ik een klein driehoekje in beide kanten. Dat ziet er goed uit. Wil je hem uitproberen? Wauw, het ziet er geweldig uit. Ik wou dat ik zo'n jurk had. Bedankt, Eva. Huh? Ik hoor je niet. Laat ook maar. Kom op, Tasha. Tijd om naar buiten te komen. Je haar ziet er vandaag fantastisch uit. Hé, kijk wat zij heeft. Wow, je pop is prachtig. Ik hou van haar haar. Wat is haar naam? Oh, iedereen is gek op die pop van haar. Darla, ik denk dat we misschien iets met je haar moeten doen. Wacht, ik weet wat we kunnen doen. Oké, ik kan mijn pop niet veranderen, maar ik kan wel mezelf transformeren. Ik begin met deze groene lenzen. En nu wat make-up. Ik ga dit witte potlood in mijn oogleden gebruiken. Ik dab het er gewoon op en dan gebruik ik het kwastje om het te mengen. Volgende stap, deze felroze kleur. Ik gebruik het voor de buitenkant van mijn oogleden. Nu wat glitter erbij. Het beste stukje. Een klein beetje op het witte. Ik heb een goede cat eye nodig bij mijn eyeliner. En ik kan de onderwimpers niet vergeten. Nu weer wat meer roze. En natuurlijk nog meer glitter. Daar gaan we. De ogen zien er goed uit, dus tijd voor de beauty blender. Oké, dat is genoeg. Ik doe een vleugje blush met mijn kwast op en dan mijn wenkbrauwen. Ze zijn gevormd en nu moet ik wat meer kleur toevoegen. Tijd voor de lippen. De laatste stap, nepwimpers. Dacht je dat ik klaar was? Nee, gefopt! 2 kleine witte lijntjes op mijn lippen die eruit zien als highlights. En nu heb ik natuurlijk haar nodig. Haar is klaar, nu nog wat meer make-up. Ik zal mijn haarlijn hiermee bruin verven en nu nog wat meer witte lijnen. Ja, ik ben klaar en ik zie er spectaculair uit, al zeg ik het zelf. Ze is gewoon zo lief en... Oh my god! Jullie zien het goed, ik ben weer terug. Oh, wauw, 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 kijk naar haar. Je lijkt op haar pop, maar dan beter. Sorry Tasha, ik zie je later. Kijk hoe ik mijn poppendans doe. Dit verhaal is triest. Ik kan wel wat digitaal gezelschap gebruiken. Niemand is online. Ik voel me zo alleen. Wat moet ik nu doen? Oh, kijk deze meid. Hoe doet ze dat met haar haar? Ik wil er net zo uitzien als mijn pop. En het begint allemaal met mijn wenkbrauwen. Vergeet ze niet helemaal in te kleuren. Dan komt er een glinsterende schaduw. Helemaal tot het ooglid. Nu alles blenden en dan voeg je wat wit toe aan je waterlijn. Een beetje dikker dan dat. Kijk die prachtige gloed. Voeg vervolgens bruin toe om wat dimensie toe te voegen. Dan blenden natuurlijk. Zie je hoe mooi het bij elkaar past? Maar we zijn nog niet klaar. Maak een lijn met zwart oogpotlood. En voeg dan een beetje aan de onderkant toe. Dan nog een lijntje deze kant op. Zie je hoe ze eruit zien als wimpers? Tijd voor een ouderwetse contour. Haal nu de Beauty Blender tevoorschijn. Ga zo door. Voeg nu wat rouge toe aan je wangen. Tadaa! Omlijn nu de lippen, maar niet te hard. Blend vervolgens met een mooie roze kleur. Kleur de hoeken op deze manier. En nu begin je eruit te zien als een pop. Oh, zo schattig. Helemaal klaar. Deze levende pop mag wat aandacht krijgen. Oh, hallo allemaal. Zullen we beginnen met streamen? Dit wordt vast leuk om naar te kijken. Meer koffie, lieverd. Carol, is ze in slaap gevallen? Misschien moet ze even opgedraaid worden. Wakker worden. Oh, dankjewel voor de hulp. Nu kan ik bewegen. Kijk eens hoeveel mensen er zijn. Dit is geweldig. Zwaai, hallo. Yeah. Oh nee, wat heb ik nou gedaan? Laat me maar even schoonmaken. Het spijt me zo. Kun je me ooit vergeven? We zijn kunstexperts, schat. Maak je geen zorgen. We hoorden over de schoen. Erg origineel. De penseelstrolen zijn uniek. Ik heb beter gezien, maar toch. Ik weet dat je onder de indruk bent. En jij? Ik weet het niet zeker. Pardon? Oké, ik ben er fan van. Dat lijkt er meer op. Ik wil dat het perfect is. Ik heb een idee. Ik heb een kom water nodig en dan voeg ik er wat nagellak aan toe. Ik gebruik verschillende kleuren. Ik wil dat dit er prachtig uitziet. Dat is denk ik wel genoeg. Nu dompel ik de schoen erin onder. Ik beweeg hem in het water rond. Ik wil dat hij alle kleuren oppakt. Wauw, kijk dat eens. Mijn pop heeft speciale, unieke schoenen. Wow, uitstekend vakmanschap. De modemerken van Milaan zouden hier jaloers op zijn. We nemen ze. Huh? Ze heeft de schoen in nagellak gedoopt? Als kunst zo makkelijk is, wil ik het ook proberen. Ik heb alleen maar schoenen nodig. Kom op, waar is hij nou? Ik kijk wel online. Deze kan ik allemaal niet betalen. Alles is zo duur. Wat moet ik nou doen? Ik weet het al. Ik hou altijd een noodvoorraad opgeborgen. De muizen hebben ze vastgevonden. Ugh, waarom overkomt mij dit steeds? Wat moet ik nou doen? Misschien ligt hieronder wel wat geld? Oeh, een lijppistool en wat pennen. Hier kan ik wel iets mee. Tijd om creatief te zijn. Ik begin door een ballon over de voeten van mijn pop aan te brengen. Zo worden ze niet vies. En ze lijken op sokken. Ik breng lijm aan op de ballon. Dit wordt me mal. Nu heb ik een stuk schuim nodig. Ik teken de omleiding van mijn voet erop. Dan snijd ik hem uit. Nu kan ik hem inkleuren. Ik ga een regenboogeffect maken. Ik gebruik langs de hele lengte verschillende kleuren. Wauw, dat ziet er gaaf uit. Ik breng lijm op één kant van het schuim aan. En dan plak ik de lijmmal er tegenaan. Wauw, zelfgemaakte laarzen. Maar ik ben nog niet klaar. Ik gebruik correctievloeistof om de lijm in te kleuren. Ik maak kleine witte stipjes met de pen. Wat zijn deze gaaf! En ik heb ze helemaal zelf gemaakt. Ik hoop dat mijn pop ze leuk vindt. Laten we ze aantrekken. Ze passen perfect. Wauw, ze zijn echt geweldig. Je ziet er zo modieus uit. Je hebt van nature talent. Huh? Wauw, kijk daar eens naar. Zeg me dat ik het niet inbeeld. We hebben een genie ontdekt. Waar ga je heen? Ik moet die laarzen bekijken. Oh, hey. Bravo, jouw werk is prachtig. Bedankt. Ik heb nog nooit zoiets gezien. Is dit voor mij? Wacht. Willen jullie de laarzen van me kopen? Die zijn niet te koop, ze zijn voor mijn pop. Maar we kunnen je beroemd maken. Ik wil gewoon dat mijn pop blij is. Laten we maar gaan. Kijk hier. Wauw, kijk die armband. Wat, dit oude ding? Hij is zo zwaar door alle diamanten. Mooi, ik moet even mijn haar naar achter doen. Vind je mijn oorbellen mooi? Wauw, ze zijn prachtig. Ik ben zo jaloers. Nou, kijk hier maar eens naar. Indrukwekkend, nietwaar? Dat is alles? Nou, ik heb een glimlach van $1 miljoen. Niet te geloven! Oh, ik weet het al. Hier, dit zal ze van onder de indruk zijn. Juwelen in mijn haar. Wat vind je hiervan, Luna? Oh, alsjeblieft zeg. Huh? Dat hoort niet te gebeuren. Oh nee, hij is eruit gevallen. Dit is zo gênant. Kijk hier. Wow, wat is dat? Je bevestigt gewoon juwelen in je haar. Het is heel simpel. Er zijn verschillende kleuren. Wauw, dat is geweldig. Ja, hè? Ik hou van deze stijl. Maar, mijn haar is zo saai. Wauw, het is zo fel hier. Ik kan niks zien. Mijn ogen. Dat is beter. Geven. Je gaat knipperen, ik weet het. Je ogen trillen. Ah, je wint weer, je bent gewoon te goed. Nah, ik ga de volgende keer winnen. Dus, hoeveel was dat? 10 op een rij? Ongelooflijk. Hij is snel geamuseerd. Ik moet alle dingen plannen die we moeten doen. Even nadenken. Je moet me je trucjes leren. Ik weet het. Hé, hey, wat gaan we doen? Kijk nou wat je hebt gedaan. Het gaat er niet af. Het ging per ongeluk. Misschien is dit geen ramp. Ik weet wat we kunnen doen. Geef me die pen. Ik ga het gebruiken om zijn haar te kleuren. Hou je maar stil. Hij heeft haarverf nodig. Dit gaat er geweldig uitzien. Klaar. Deze kleur staat je echt goed. Yes. Wie had dat gedacht? Misschien moet ik hetzelfde doen. Harry, ik wil dat doen. Maar mijn pop krijgt geen blauw haar. Dat lijkt er meer op. Dat was de bedoeling. Daar gaan we. Doe net alsof we in de salon zijn. Ik teken op je haar. Deze rotskleur gaat echt opvallen. Ik werk naar de uiteinden toe. Ik wil geen enkele plek missen. We zijn bijna klaar. Wauw, ik vind het super. Je ziet er geweldig uit. Ik ben zo jaloers. Die kleur zal mij nooit goed staan. Wat vind je ervan? Het zal wel. Dat is iets wat we van de lijst kunnen schrappen. Dat was makkelijk. Ik heb een idee. Ballonnen hebben iets magisch. Wil je een ritje in een luchtballon maken? Ik heb de mat gemaakt. We missen alleen de ballon nog. Ik blaas het op. Pjoe, het is perfect. Nu bevestig ik het aan de mand. Nee, mijn ballon. Waar gaat het heen? Auw. Wat was dat? Hey! Sorry, dat ging per ongeluk. Ja, dat heb ik eerder gehoord. Misschien kan ik dit gebruiken. Weet je, ik denk dat dat zou kunnen werken. Ik begin met het doorsnijden van de uiteinden van de ballon. Vervolgens maak ik aan elke kant een snee. Dan haal ik de bovenkant eraf. Dat moet goed zijn. Ik ga het openen. Zo krijg je Maulo's shirt. Laten we verschillende kleuren proberen. Ik weet niet of dat een goed idee is. Dat is het. Dat is hem. Wauw, jij rokt deze look. Je ziet er zo cool uit. Dit is de beste pop die ik ooit heb gehad. Zo chic. Ik denk dat je wel een nieuwe outfit kunt gebruiken. Deze top is zo slordig. Maar we kunnen niet naar het winkelcentrum. Wacht even. Misschien kunnen we mijn kleren gebruiken. Ik heb deze zak niet nodig. Het is het proberen waard. Ik knip het van mijn rok af. Dat moet goed zijn. Ik wikkel het om je heen. Vervolgens heb ik deze meshstof nodig. Ik knijp het in model, dan vouw ik het op en knoop ik er een lintje omheen. Dit zal een geweldige rok zijn. Ik hoef alleen het lint aan de achterkant vast te binden. Wauw, wat een prachtige jurk. Je lijkt op een prinses. Ik ben hier zo blij mee. Hey David, wat vind je ervan? Huh? Nah, hij vindt het gewoon mooi. Ja man, dat wordt geweldig. Echt? Dit wordt mijn beste werk. Wat is zijn probleem? Ik hou niet van naalden. Sorry, ik zal stil zijn. Ongelooflijk. Kunnen we verder? Laten we de hele arm doen. Ik wou dat al mijn klanten waren zoals jij. Bij jou kan ik mijn creativiteit uiten. Ik waardeer dat, man. Ik kan niet geloven dat je dit in één keer doet. Oké, ik denk dat we klaar zijn. Je ziet er geweldig uit. Wauw, je bent zo dapper. Ik zal gehuild hebben als een baby. Frisse inkt staat je goed. Annie, maak een foto. We moeten dit moment vastleggen. Kijk, gemeen en stoer. Oké, nu een leuke. Bedankt, man. Laten we er een van ons maken. Nee. Wat? Oh, dat is gewoon gemeen. Je past er niet bij. Nee, helemaal niet. Het boeit me toch niet. Je bent gewoon onbeleefd. Wacht even. Ik heb een idee. Ik haal het papier uit de plastic map. Daarna heb ik een pen nodig. Ik teken vleugels op het papier. Ik begin met de omtrek. Ik wil dat ze er indrukwekkend uitzien. Zodra ik dat heb gedaan, ga ik het invullen. Ik teken er een aantal lijnen doorheen. Net als dit. Daarna gebruik ik nagellak om ze in te kleuren. Deze nagellak heeft glitters, dat geeft een mooier effect. Ik zal de vleugel bedekken en dan strooi ik er meer glitter overheen. Ik gebruik verschillende kleuren. Dan hoef ik ze alleen maar uit te knippen. Dan bevestig ik ze aan mijn pop. OMG, dit is super. David, kijk eens. Bekijk dit eens. Mooi. Ik wist dat ze het leuk zouden vinden. Oeh, ik weet wat ik moet doen. Ik moet deze boeken opstapelen. En je kunt er bovenop staan. Hey, David. Wat ben je aan het doen? Je staat op het punt iets geweldigs te zien. Open je vleugels en vlieg. Ik geloof in je. Oh, gaat het? Was dat de bedoeling? Gaat het goed met haar? Ik weet het niet. Moeten we om hulp roepen? Het komt wel goed. Sorry, dat was mijn fout. Tot later. Wauw, wat een verschil.